Kijk, het is gewoon zo dat de nood zo hoog is bij heel veel bedrijven, en niet alleen in Limburg, maar in heel Nederland, dat dit een absolute noodkreet is. Maar een noodkreet die wel zegt, wij gaan gewoon open op 17 januari, wat er ook gebeurt, hoe de cijfers ook zijn. Dat is waar. Ja, maar dan is het toch geen dreigement, dan is het toch ook gewoon een daad die staat te gebeuren. Zo moet je het wel zien, ja. De datum is niet gesteld als loos dreigement, nee. Nee, dus het gaat gewoon gebeuren. Op 17 januari gaan de deuren open. Dat is wel de insteek zoals die nu wordt ingezet. Maar ja. het is wel een beetje burgerlijke, of een beetje, het is totale burgerlijke ongehoorzaamheid. Want als iedereen natuurlijk zomaar wat gaat doen in Nederland, wordt het een chaos. Ja, daar heb je gelijk in. Maar dat was eigenlijk niet de manier zoals ik het... Nee, maar voetbalclubs kunnen dan ook zeggen tegen de supporters... Je blijft nou doordrammen over dat verhaal over die 17 januari. Het gaat om de motivatie van het verhaal. Ik heb daar verder niks aan. Nee, dat snap ik wel, maar ja, het is natuurlijk... Wat wil je van mij horen? Wat wil je van mij horen? Dat ik oproep tot burgerlijke ongehoorzaamheid? Nee, ik vertel jou het verhaal. Dat het gewoon zo is dat de nood zo hoog is bij ondernemers dat ze geen andere uitweg zien. U zegt de horeca heeft zo'n grote problemen dat ze op 17 januari open gaan. Dat ze geen andere noodweg zien. Precies. Ja, en dat maakt niet uit wat het kabinet zegt. 50 afdelingen in Nederland hebben zich inmiddels achter deze actie geschaard. Met de enige achterliggende gedachte dat ze geen andere uitweg zien als opengaan, omdat er gewoon geen geld meer binnenkomt. En dat anders toch de deuren dicht gaan. Dus het is of open gaan of failliet gaan. Klaar.